Op deze rakkers ken ik wel aardig uit de voeten. Maar ja, dat is rjochta, rjochtoon. En dat geldt voor de meeste Friezen. Dit kennen we wel. Maar kunstrieden, dat is een heel ander verhaal. De laatste Friezinnen die het succesvol weer op Biegeliekse Olympische Spelen, weer Sjoukje Dijkstra. Maar dat dateert al van de jaren 60. Hoe kan dat nou, dat het daarna nooit meer van Kaan is? Ik denk dat de belangrijkste reden is dat de meeste financiën naar de lange baan schaatsen gaat. En naar het shorttrack momenteel, dat is natuurlijk ook erg interessant. Maar er is hoop, want dit ben Dette en Daniek. En wij werden in 2014 bij. Jazeker. Ik wil het wel eens even een bezoekje. Dit is helemaal door zijn noorden. Dette en Daniek. Help! Denk je hem dat je mij nog wat leren kennen? Nou, we kennen het natuurlijk proberen, maar je bent al wel wat oud. Sa. En sa. En dan... Wie beweegt, blijft soepel en verkleint de kans op vallen. Ga voor tips. Daniek, wat is er nou zo leuk om kunstrieden? Nou, ik vind het gewoon lekker dat je... Het is niet alleen gewoon schaatsen, maar je kan ook gewoon allemaal dingen doen. Zoals pirouettes draaien, springen. En dat is heel anders dan gewoon rondjes schaatsen. Dat vind ik niks aan. En nog een keer? Ja, De ooievaar? dat is één been omheen. Ja? Ik ga door de kant op. Het is een sport die je vrij makkelijk, jij niet, maar anderen vrij makkelijk aanleren. Dus het is voor een heleboel kinderen ook, geeft ook heel veel zelfvertrouwen. Nou ja. Rutte net. Olympische Spelen, ooit, voor Daniek. Ik zou het wel heel graag willen, maar of het gaat lukken... Rusland, 2014. Tuurlijk. Turn on your magic beam, Mr. Sandman, bring us, please, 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 Mr. Sandman. Ik ben bang dat 2014 en 2018 voor mij te betiet is. Bring us.